Fijn dat je luistert naar de boodschap van Realtime op deze Goede Vrijdag. Zo wie zijn leven zal willen behouden, die zal het verliezen. Matteüs 16, vers 25. Hoe dankbaar mogen wij zijn dat deze woorden niet op Jezus van toepassing zijn. Stel dat Jezus geweigerd had voor ons aan het kruis geslagen te worden. Hij had het dan verloren, maar ook wij. Wij hadden geen verzoener van onze zonden. Niet uit angst voor eeuwig levensverlies daarom, maar uit grote, alles overweldigende dankbaarheid aan Jezus Christus, behoud je leven niet, maar kniel en bid. Verbied mij dan elk pralend woord voor al wat niet uw kruis is, Heer, en laat mij wat me op aard bekoort ten offer leggen voor u neer. Het zijn de woorden van de Engelse dichter Isaac Watts. Hij was een Engels prediker, dichter en geliefd schrijver van geestelijke liederen. Hij zei eens: ik hoef geen beroemde dichter te zijn, maar voor het lam dat gestorven is en nu leeft, heb ik menig lied geschreven om te worden gezongen door een berouwvol en gelovig hart. De liederen van Watts kenmerken zich door een getuigend karakter en geven een kijkje in zijn persoonlijk geestelijk leven. Dat geldt wel in het bijzonder van het lied Als ik het wondere kruis aanschouw. Hij schreef dit lied in 1707. Het lied wordt gezien als een van zijn belangrijkste liederen en is bedoeld om te bezinnen op de diepe betekenis van het kruis, het belangrijkste onderwerp van het christelijk geloof. De oorspronkelijke titel is afgeleid van de woorden van Paulus, die in Galaten 6 vers 14 schrijft: maar het zij verre van mij dat ik zou roemen anders dan in het kruis van Christus, door welke de wereld mij gekruisigd is en ik der wereld. Paulus roemt in het kruis van Christus. Het kruis is de grond van al zijn hoop. Als christen heeft hij alles met het kruis te maken. En welke beproevingen zijn vasthouden daaraan ook over hem mag brengen, hij is bereid zich daar niet alleen aan te onderwerpen, maar zich daar ook in te verblijden. Jij en ik hebben alle reden om in het kruis te roemen, want we danken er al onze blijdschap en hoop aan. Hoe meer we het lijden van onze dierbare verlosser in deze wereld beschouwen, des te minder zullen we de wereld lief hebben. Terug naar Watts en wat hij schreef. In 16 doeltreffende zinnen geeft hij de dood van onze heiland en de betekenis voor alle gelovigen weer. De muzikus Ted Smith zei over dit lied dat het bijna wel lijkt alsof Isaac Watts zelf aan de voet van het kruis stond toen hij de woorden schreef. Ik lees de Nederlandse vertaling voor. Als ik het wondere kruis aanschouw, waar Christus stierf die het al volbracht, dan voel ik hoe ik mijn trots berouw en het rijkst gewin slechts schade acht. Verbied mij dan elk pralend woord voor al wat niet uw kruis is, Heer, en laat mij, wat me op aard bekoort, ten offer leggen voor u neer. Te klein is het offer dat ik bood, alwaar al het goed der aard mijn deel. Uw wondere liefde, goddelijk groot, eist alles, ja, mijzelf geheel. Lof hem die door zijn kruis en dood gena voor zondaars heeft bereid. Lof hem en zijne liefde groot, alom en tot in eeuwigheid. Wat een diepe, rijke inhoud. De Engelse versie spreekt nog meer. Luister maar.